Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Goedenavond allemaal. Dag Edseline, hoe gaat het? Bonocci, bonocci. Dames en heren, apel en peren. Alle soorten regeringen, alle soorten controlestructuren zoals religies en centraal gecontroleerde monetaire systeem of instellingen zijn slavenstructuren. We beginnen al met dit geweldige zin. Bonocci, dag Jessie. En ik ben hier om te pleiten voor een betere, verhevene manier van leven te suggereren. Gebaseerd op waarheid, natuurwetten en vrijheid. Absolute waarheid, absolute vrijheid. Oké? Hoe gaat het allemaal? Bonocci. Bonocci. Odalis. Hoe gaat het? Welkom allemaal. We zijn er weer. We hebben de afgelopen weken gesproken over Matrix. We hebben gesproken wat het is. De Matrix is het controle van gedachten. Vroeger was het fysieke slavernij. Nu is het controleren van de menselijke gedachten, zodat mensen eigenlijk slaven worden of slaven blijven. Want het is in hun gedachten. En omdat het in hun gedachten is het ook in hun gedrag. Dus het manipuleren van je perceptie. Op basis daarvan kunnen ze dan zeg maar jouw gedrag manipuleren. En dus jou laten doen wat uiteindelijk jij misschien niet wil. Een andere wil dat je doet. Dus dat is de matrix. De matrix is dan de controle van gedachten. Waarom zijn we in de matrix? Daar hebben we ook over gehad. We hebben natuurlijk gastspreker gehad. We hebben ook Niki gehad. We hebben Mario West gehad. Die daarover sprak. Maar wat we hebben ook erover gehad is. Waarom zijn we in de matrix? Hoe komen we tot het punt waar we nu zijn in de wereld? Dat is doordat wij niet begrijpen dat de wet van oorzaak en gevolg.
mensen in het algemeen begrijpen dit niet. En het is een wet, het is een natuurwet die, ongeacht als je bewust bent ervan ja of nee, nog steeds zijn werk doet. En het idee is eigenlijk om ons te leren. Dus alle natuurwetten zijn 7 principiële natuurwetten. Die heb ik in de eerste seizoen uitvoerig besproken, ook in mijn podcast. En als wij bewust zijn van deze wetten of niet, ze doen hun werk. En de bedoeling is om ons richting te geven hoe bewustzijn ontwikkelt. Dus op het moment dat we in harmonie leven met deze natuurwetten, met deze universele wetten, zoals ze ook genoemd worden, dan kan onze bewustzijn een kans krijgen om zich te ontwikkelen. Haal deze dingen weg van de mensheid en we zijn eigenlijk verdoemd, want dat betekent dat wij onze bewustzijn niet kunnen ontwikkelen. We blijven dom en waardoor wij ook heel erg manipuleerbaar en heel erg schapenkudde gedrag gaan vertonen op een gegeven moment, want niemand weet wat goed is of niet goed is. Oké? Dus laat me even de sheets erbij pakken. Dan gaan we starten. Ja, mijn werk nogmaals te vinden op thegreatworkexperience.com. Je krijgt mijn podcast, artikelen, je krijgt media, je krijgt de RSS feed. De RSS feed nogmaals is link. Je zet hem in je podcastspeler en voilà. Elke keer als ik een nieuwe podcast lanceer, dan krijg je die in jouw lijst en dan kan je gewoon beluisteren. Dat is hartstikke handig. En mijn boek Anarchos zit in 3 talen. Het is Nederlands, Engels en Spaans. En dus je kan gewoon je favoriete taal eruit pikken. Er is een actie. Ik heb afgelopen week nog minder mensen gekregen die zich gingen aanmelden. Dus misschien omdat ik niet duidelijk was. Met deze actie kan je 6 maanden ScribeD abonnement van eigen pad winnen. Oké? Dus het enige wat je moet achterlaten is je e-mail. En de website is helemaal beneden. Het is een stukje. Nu zie je dat de camera eigenlijk links beneden staat. Maar het is thegreatworkexperience.com. Dus The Great Work Experience op zijn Engels. En dan slash. En dan S2-promo. Ja. HTTPS. Puntje. Streepje. Dus // thegreatworkexperience.com / S2-promo.html. Als je daar naartoe gaat, dan kan je zeg maar je e-mail achterlaten en dan krijg je informatie van eigen pad. Ja, je krijgt informatie van de Great Work Experience in het algemeen, maar in het bijzonder van eigen pad. Oké? En dan als je daar gewoon aanmeldt, dan loop je de kans om 6 maanden ScribeD.com abonnement te winnen, waarvan wij eigen pad 6 maanden voor je betalen. En als jij wenst, kan je het verlengen, maar dan moet je zelf natuurlijk verder betalen. Oké? Anders zet je hem gewoon op stop en is klaar. Ik gebruik ScribeD heel veel voor heel veel boeken die ik lees, haal ik ze van ScribeD. En het is een soort Netflix, maar van boeken. Ja, ik weet dat heel veel mensen het niet leuk vinden om boeken te lezen, maar geloof me, als je dan bezig bent en dan, als je dan thematisch je dingen zoekt op ScribeD, je wordt dan eigenlijk uiteindelijk toch wel een boekenworm. Omdat het alles soort informatie heeft die jij op zoek op bent. Dus dat is ook best wel leuk. Ja, dus dat is een actie. En niet vergeten, mijn materiaal is een puzzelwerk. Ja, het is eigenlijk één groot geheel. Dat wil ik eigenlijk hiermee zeggen. Omdat alleen maar 1 podcast luisteren of alleen maar 1 artikel lezen, zal jij niet helpen om het totale plaatje te zien. Dus je moet eigenlijk als het ware alles kijken en alles bestuderen vanaf de eerste podcast. Oké? En ook op basis daarvan mijn artikelen gaan lezen. Want dan begin je de grote plaatje beetje bij beetje te zien. Wat ik doe is, ik geef stapsgewijs de informatie, breng het naar buiten. Dat is omdat het te veel is. En ook wanneer ik één ding zeg, dan hebben mensen heel veel vragen.
Dus vandaar dat het een rustig stapsgewijs er buiten komt. Dus hou dat maar in de gaten. Dat als jij alleen maar bijvoorbeeld nu voor het eerst hier bent, ga dan ook als het ware naar mijn website en begin één voor één vanaf podcast 1 alles zeg maar te luisteren. Dan krijg je de informatie om hetgene wat ik nu zeg ook te begrijpen waarom ik het zeg. Want heel veel, als ik zo schreeuw regering en slavernij, dan gaan mensen al over religie. Is allemaal slavenstructuren. Dan hebben mensen de tendentie, omdat ze denken dat ze heel veel al weten, om te zeggen van ja, het is allemaal onzin, we gaan stoppen, we luisteren niet meer naar meneer Trump. Oké? Dus hou dat in de gaten. Het heeft te maken met de totaliteit. Ik heb heel veel dingen al gesproken, daarom kan ik dat nu zeggen, voor degenen die al mijn werk al kennen. We gaan nu een aantal dingen. Dit is eigenlijk, ik heb het toch teruggebracht in de sheets, want het is voor mij een geweldige quote. En ik denk dat in principe, ik hou ervan om hiermee te beginnen. Bijna al mijn live sessies wil ik iets zoals dit naar voren brengen voor jullie. Om een beetje erover te laten nadenken. Ja? Maar dit is een geschrift eigenlijk die staat bij de Griekse tempel in Delphi. Ja, het is een inscriptie. En het zegt, let op deze woorden, jij die de diepte van de natuur wilt onderzoeken. Als je in jezelf niet vindt wat je zoekt, zul je het ook niet hier vinden. In jou is de schat der schatten verborgen. Ken jezelf en je zult het universum en de goden kennen. Want het concept hier is dat je jezelf moet leren kennen. Hoe je gedachten werkt. Hoe je lichaam reageert op bepaalde dingen die je doet. Ja? Aandacht besteden aan jezelf. Daarom heet het programma ook Eigen Pad trouwens. Ja? Want wij besteden geen aandacht op onszelf. We letten niet op wat ons lichaam ons vertelt. Maar we zijn te veel bezig ook met hetgene dat naar buiten gebeurt. Ja? Dus het is niet op een egoïstische manier op jezelf leren kennen. Maar het is letterlijk jezelf begrijpen, zodat je ook de wereld kan begrijpen. Ja? Even kijken. Ik heb de tweede realiteitscheck die ik wil doen. Dus de eerste realiteitscheck is van, ken je jezelf? Dat is dan de vraag. Ken jij jezelf? Dag Farida, Bonochi. Dat is dan de eerste gedeelte. Het tweede gedeelte van de realiteitscheck is, wat is dan jouw wereldbeeld? Met andere woorden, eigenlijk wat ik jou vraag is van, wat is je geloofssysteem? Waarin geloof je? Okay? Ik wil liever weten dan geloven. Ik begrijp ook wel dat om waarheid te zoeken is er een kleine stap van geloof. Want het is alleen maar de eerste stap. De eerste stap is van geloven dat waarheid jou verder zou brengen. Ja? Dat is het enige geloof die je moet hebben. Maar voor de rest, ik ben een mannetje van weten. Ja? Maar je gaat voorstel staan dat als mensen praten over quote-unquote wetenschap, dat het heel vaak te maken heeft ook met geloof. Maar het wordt onder de mom wetenschap naar buiten gebracht. Okay? Dus je moet er heel goed opletten met dit soort praktijken. Die heb je heel vaak ook gewoon in het nieuws en dat soort dingen. Dat wetenschap heeft dit. Nou, het is meestal betaalde wetenschap ook nog eens een keertje. Want wat ze daar naar voren brengen, feitelijk is het niet zo. Heel vaak hebben ze een theorie en proberen ze dan zeg maar hetgene wat ze hebben ontdekt binnen die theorie zeg maar te proppen. In plaats van de feiten objectief ernaar te kijken, zonder de theorie erbij te brengen. Oké? Dus, maar waarom heb ik dit gebracht? Jouw wereldbeeld is belangrijk, want op basis van jouw wereldbeeld ga je handelen. Ja? Dus je hebt, en ik ga dit heel vaak bespreken in mijn show, want hoe vaker ik het naar voren breng, ik denk ook dat het beter begrijpbaar wordt voor de rest van de mensen. Dus voor jou. Wat jij moet begrijpen is dat op dit moment zijn er mensen die rondlopen die een herseninbalans hebben. Heel vaak is dit het geval. Mensen zijn of dominant in de rechter hersenhelft, of zijn ze dominant in de linker hersenhelft. Ja, en ik begrijp het, de hersenen zijn is een complexe orgaan. Dus de logica is voornamelijk in de linker gedeelte van de hersenen. Maar dat betekent niet dat het daarbij houdt.
Ik begrijp dit concept. Maar het is voor het begrijpbaar maken voor de grote publiek. Je moet je hersenen een beetje voorstellen in twee delen. En je hebt de linker gedeelte en de rechter gedeelte. En als je linkerkant dominant bent, dan ben je een persoon die altijd zoekt naar grafieken, naar logica, etc. En als je rechter hersenhelft dominant bent, dan ben je meer een emotionele, ik noem het zelfs een emotionele wrak. Heel vaak, als je te emotioneel bent, is het niet goed. Ja? En mensen die alleen maar in de rechter hersenhelft opereren, zijn heel vaak emotioneel. Oké? Dus wat je krijgt, jouw wereldbeeld is natuurlijk heel erg bepalend. Want mensen bijvoorbeeld die... ik krijg hier, Glenn, ben jij alleen of Pika Pika is ook bij jou? Nee, ik heb de Pika Pika team, die is in de studio. En die zorgt voor de technische gedeelte van dit verhaal, ja. Dus Pika Pika is ook, die is dan de platform waar wij dan zeg maar de Eigen Pad Show naar buiten brengen. Oké? En de Eigen Pad Show is een live sessie waar ik lessen geef. En waar ik ook interessante sprekers erbij haal. En we gaan praten over de interessante concepten die ik ook op mijn website uitvoerig zeg maar bespreek. Oké? Dus dat is eigenlijk er is een soort samen. Ik ben eigenlijk een content creator. En de Pika Pika platform wordt gebruikt om de inhoud van de Eigen Pad naar buiten te brengen. Ik hoop dat dat duidelijk is. Ja? En ik praat meer over de holistische gedeelte van het leven. Ja? En Pika Pika die heeft allerlei soorten andere interessante, maar ook educatieve onderwerpen. Oké, dus als jij linker hersenhelft dominant is, dan moet je even kijken aan ik denk dat voor jullie de rechterkant is. Dat noemen ze dan postmodernisme. Dat is ook een andere naam voor. Het is in de periode van postmodernisme is dit linker hersenhelft meer aandacht aan besteed. Laat me het even zo zeggen. Want het was altijd zo dat mensen linker hersenhelft dominant waren of rechter hersenhelft dominant waren. Maar het idee dat je heel vaak hoort tegenwoordig overal is: kennis is niet zeker, ja? Niet objectief en niet goed. Dus het is niet per definitie goed. Kennis, iedereen kan zijn eigen waarheid hebben. Wat iedereen kan hebben is zijn eigen opinie, mensen. Ja? Iedereen kan niet zijn eigen waarheid hebben. Je hebt je eigen opinie. Je kan op basis van je zintuigen bepaalde dingen uitleggen. Maar het is niet zo. Dus dit is ook iets dat ik continu naar voren breng. Want ik wil dat mensen het echt heel goed begrijpen. En de focus ligt ook, als je dan linker hersenhelft dominant bent. Het ligt heel vaak op symbolen. Het ligt op afbeeldingen. Het ligt op eigenlijk alles behalve het object waarover het gaat zelf. Dus bijvoorbeeld mensenwetten die gaan voor de mensen zelf. Ja? Hetzelfde ook een keertje in de Bijbel zeggen ze tegen Jezus van: hey, luister, je bent op Sabbat aan mensen aan het genezen. Dit is een verhaal die in de Bijbel stond. Ja? En dan zegt Jezus heel slim, dan zegt hij van: de Sabbat is gemaakt voor de mensen, niet de mensen voor Sabbat. Dus met andere woorden, de wetten zijn gemaakt voor ons, maar niet ons voor de wet. Dus zolang het ons dient, kunnen we een wet aannemen. Op het moment dat een wet ons niet dient, je kan maar vergeten, ik doe het niet. Het dient me niet, dan doe je het niet. Ja? Dus, en dan zijn er, zeg maar, er is ook, voor deze mensen is er eigenlijk ook geen doel. Alles is, we kunnen consumeren en vernietigen naar eigen goeddunken. Het is een heel gevaarlijke positie om in te zitten. Aan de andere kant zijn de mensen recht hersenhelft dominant. Ze zijn meer met hun emoties bezig. Met goddelijkheid en religies en dat soort dingen. Ja? Je hoort ze ook heel vaak van, wat in de Bijbel staat, bij wijze van spreken, of wat in de Koran staat, dat is waarheid. En ik sluit mezelf in die hok, of in dat boek, en niks daarbuiten is eigenlijk waar. Alles is in dat kleine stukje boek daar. En als er iets gezegd wordt die je tegenin gaat, is waarschijnlijk van de duivel, is niet van God, en et cetera, et cetera. Ook een hele gevaarlijke positie om in te zitten. Want dat betekent dat je jezelf ook afsluit en je kijkt niet meer verder dan alleen maar dat boek.
Ja? Dus deze mensen hebben ook heel vaak een deterministische redenering. Dus de wet van God, dat is het en klaar. Dus de 10 geboden, daar gaat het om. Of de Jezusfiguur, daar gaat het om. En de rest is niet meer relevant. Ja? Ze hebben ook heel vaak het idee dat we zijn hier om te aanbidden, God te aanbidden. Zo. En als we dat niet doen, dan stuurt hij ons naar de hel. Maar, hij houdt wel van ons. Dus hij stuurt ons naar de hel, maar hij houdt ons wel, maar houdt ervan, jawel hoor, hij houdt van ons. Dus het is een beetje tegenstrijdig allemaal, maar goed. En in het midden krijg je, en heel vaak de mensen aan de linkerkant, die zijn heel vaak republikeinen, liberaal. Hè? Niet vergeten, liberaal is niet vrij zijn mensen. Liberaal is, je bent nog steeds in een hokje. Alleen je hokje misschien is iets groter. Ja? Dus je bent nog steeds een slaaf, maar je hebt meer bewegingsruimte. Dat is een liberaal. Dat heb je heel vaak, republikeinen. Of je kan zeggen, dat zijn in het politiek, de mensen die van de rechter, je bent rechts of je bent links, praten ze heel vaak. Ja? Dus in principe, als je iemand vraagt, ben je rechts of links? Wat je hem vraagt is eigenlijk, als het ware, ben je rechter hersenhelft dominant of ben je linker hersenhelft dominant? Mensen, ik heb nieuws voor jullie. Geen van beide is iets dat je wil, is een conditie waar je erin wil blijven. Ja? Stel, als je het wil ervaren, prima, maar het is niet een conditie waarin je erin wil blijven. Je wil niet in de emotionele status blijven, ook niet in de logica alleen. Die tweeën moeten, en dit is waar spiritualiteit vandaan komt, is dat in de balans. Die tweeën moeten eigenlijk huwen met elkaar. Logica met liefde met elkaar huwen. En daar gaat de verhalen van Matrix continu over. Daarom geef ik dit soort dingen ook als voorbeeld. Ja? In het middelste stukje ben je anarchistisch, dus dan ben je in balans. Dat betekent zelfvertrouwen, of zelfstandig en verantwoordelijk. Ja? En dus dat betekent ook, je gaat niet naar papa, dat is links, papa, en mama, dat is dan rechts. Ja? Maar je bent een product van hun twee, het kind, het gouden kind. Of de Christusfiguur. Ja? Dat is iemand die holistisch denkt, die zijn liefde gebruikt met zijn hersenen en die zijn in één. Dit gaat het allemaal over, als we praten over spiritualiteit, als we praten over holistisch leven, ja, waar je dan gezondheid in rekening houdt, je gedachtegangen in rekening houdt, je emoties allemaal op een lijn brengt, allemaal in balans brengt, zodat jij een agent bent voor het in stand houden van het leven, een agent bent voor positieve veranderingen in het leven, een agent bent voor, zeg maar, het overbrengen naar de volgende generatie zelf van hoe je moet zelf, van moraliteit, hoe je jezelf moet gaan gedragen. Daar gaat de hele ding over. Alles wat daarbuiten, zeg maar, in de New Age praten ze heel vaak over toekomsten en kaarten lezen en dat soort dingen allemaal. Ik ga dit allemaal uitleggen, want ik ga specifiek voor Tarot ook en voor Kabbalah ga ik speciale lessen maken. Ik ga ook in de show dat bespreken. Zodat je echt begrijpt waar het dat uiteindelijk over gaat. Het gaat heel vaak over jezelf. Het gaat heel vaak over jezelf en eigenlijk je gedrag aanpassen. En als jij bepaalde keuzes maakt, wat zijn de consequenties van die keuzes? Want daar gaat het om. Wij zijn verantwoordelijk voor onze eigen keuzes. Het klinkt logisch, maar je gaat voorstellen hoeveel mensen indirect door het ondersteunen van regeringsstructuren, dat je dan zeg maar automatisch ook dus je zelfverantwoordelijkheid niet wil nemen. Dat is het hele verhaal van regering. Je geeft jouw zelfverantwoording over naar een andere partij. En zo werkt het niet. Ja? Dus het komt eigenlijk, dit is de realiteitscheck nummer 3. Ben je een goed mens? Dit is iets dat ik jou als mijn luisteraar wil vragen. Denk jij dat jij een goed mens bent? Oké? En ik ga een aantal dingen uitleggen. En ik wil je dan aan het einde van de uitleg nog steeds en jezelf vragen: ben ik nog steeds een goed mens? Want hier wil ik komen met heel veel mensen. Want ik loop rond en ik hoor dit continu. Ik heb ook met heel veel mensen gesproken. En dit is ook mijn manier om te testen.
kijken wat mensen denken, kijken wat ze zeggen. Ik vraag heel vaak dezelfde dingen aan heel veel mensen. Maar het komt allemaal op neer in je geloofssysteem trouwens. Het geloof in autoriteit is het geloof dat sommige mensen meer recht hebben dan anderen. Oké? Het is de overtuiging dat anderen met recht kunnen bevelen. Het is de overtuiging dat sommigen de rechtmatige meesters zijn en dat anderen de morele verplichting hebben om deze meesterklasse, quote, te gehoorzamen, die zichzelf regering noemt. Door elke ware definitie, hoe ik het omkeert omdraait, wat dit werkelijk is slavernij. Geloof me, ik heb geprobeerd om een andere naam te geven, zodat ik mensen niet kan beledigen. Maar er is geen andere naam ervoor om te geven. Het is een vorm van slavernij. In feite, het zijn de structuren die wij nu hebben in onze maatschappij, de slavernijstructuren die ons tegenhouden om te evolutioneren, om vooruit te gaan. Ja? Als we trouw zijn aan onszelf, want daar gaat het om, we liegen tegen onszelf. Ja? De overtuiging dat de overheid moreel legitiem is de overtuiging dat slavernij moreel legitiem is. Deze overtuiging, dat is de echte virus. Laat die COVID maar aan de kant zitten, jongens. Ja? Dit is de echte virus. Ja? Deze overtuiging heeft de meerderheid van de mensen eigenlijk besmet. Daar gaat het over. Daar heeft het te maken met de Agent Smith in de Matrix. Daar gaat het eigenlijk over. Het besmetten met deze virus. Ja? De overtuiging. Deze overtuiging. Ja? Waaronder velen van jullie, ja, die nu luisteren, ook denken op een of andere manier dat dit structuur nog steeds nodig is. Dit is het probleem. Ja? Mensen geloven in autoriteit met religieuze vurigheid. Ze willen zelf doodgaan ervoor. Ja? Niet alleen is geloof in overheid een valse religie, want het is een religie, want je moet maar geloven dat ze het beter gaan doen dit keer. Het is altijd weer, en de duizenden jaren gaan voorbij en ze hebben het niet beter gedaan. Maar het is ook in tegenspraak met de ware moraliteit. Het is gewoon haakste tegenover. Maar het geloof in de overheid is een leerboekdefinitie van een secte, mensen. Wat is een secte? Als jij dan zeg maar niet gelooft in hetgene wat de secte suggereert, dan gaan ze jou met geweld, als het nodig is, dwingen om het te doen. Dat is een secte. Dus, regering is een religie. Het is een secte. Het is een satanische secte zelfs. Oké? Het is eigenlijk heel gevaarlijk. Op het moment dat je dan een groep mensen, die willen een andere groep mensen dwingen om te doen wat hun in geloven. Dat zijn religieuze. Dit is ook het hele concept van wat mensen dan de terroristen noemen van de islam en de terroristen geweest van de christendom. Dit is wat is gebeurd. Oh, je gelooft niet in Jezus? Oh, we gaan je vermoorden. Dat is in de donkere periode, de Dark Ages gebeurd. Als je niet gelooft wat wij zeggen dat de echte ware geloof is, dan vermoorden we je. Dat is een secte. En als je dan, en nu misschien zelf, en ik wil geen enkele religie zwaar tekenen, want iedereen gelooft in wat hij wil, zolang wij begrijpen dat we vrij zijn. Dat is mijn punt hier. Je kan blijven geloven wat je wil geloven, maar zolang we begrijpen dat ik vrij ben, jij vrij bent, en we elkaar niet in de weg staan met onze idiote dingen. Oké? Dus, bijvoorbeeld bij de islam ook. Als je niet gelooft, we bombarderen je of whatever. Oké? Dus daar, ik wil van dit soort dingen, ik wil er van af. Ik weet niet van jullie, maar ik wil er van af. Ik ben het zat. Oké? En ik hoop dat jullie ook het gevoel krijgen op een gegeven moment van, ja Glenn, je hebt gelijk, we moeten dit gewoon uitroeien uit onze samenleving. Ja? Zulke gedrag willen we niet hebben in onze samenleving. We willen geen slavenmeesters hebben, maar we willen ook geen slaven hebben in onze samenleving. Beide heb ik een hekel aan. Het geloof in overheid is de overtuiging dat sommige mensen het zogenaamde recht hebben om geweld en agressie te plegen tegen anderen die geen geweld en agressie tegen een andere hebben geïnitieerd. Ja? Goed luisteren nu. Alleen al het geloof, ja, of het goed praten van zo'n systeem, van zo'n immorele toestand, van een menselijke slavernij dus, door de overheid. Ja? Dus als je het alleen maar goed praat,
en je gelooft erin, dat maakt je per definitie een slecht mens. Daarom vraag ik je, ben jij een goed mens? Ja? Want de meeste mensen, de meeste mensen protesteren omdat de dingen niet ten goede komt op dat moment. Voor hun. Ja? Maar als ze de kans krijgen, dan willen ze dat de regering andere mensen wel dwingen voor hun dingen. Ja? En daar moeten we mee oppassen. Want ik zie die dingen gewoon van verre afkomen. Ja? Want je wil wel niet dat bepaalde dingen gebeuren, ga je protesteren. Maar andere dingen laat je het gewoon, voor de rest laat je de regering intact. Je wil de regering niet weg hebben, je wil het daar houden. Want wat mensen daadwerkelijk willen, is zelf de regering controleren. Dus hun willen zelf op een of andere rare manier, willen ze zelf ook meesters zijn. Ja? En dat maakt jou een slecht mens. Ja, dus loop niet rond als jij in dit gelooft, prima, maar je bent geen goed mens, wees wel van bewust. Want daar begint het ook. Tegen jezelf eerlijk zijn, jezelf kennen. Ja? Het goede is per definitie een tegenovergestelde van de slechte. Ja? Het goede elimineert het slechte. Ik hoop dat we daar mee eens kunnen zijn. Ja? Waar is het anders voor bedoeld, het goede? Ja? Als jij niets doet en het kwade laat regeren, dan stem je toe met het kwaad. En je kan geen goed mens zijn als je het kwaad toestemt. En zo simpel is dat. Dus de vraag is, ik heb daar een foto van Hitler. Je ziet het daar. Het is heel gevoelig, allemaal, begrijp ik. En vooral voor Nederlanders. Ja? Maar de vraag is, waar waren de mensen? De Duitsers. Waar waren ze? Die hebben dit allemaal toegestaan. Ze hebben die regime achter het regime gestaan. Want ze zagen wel de voordelen om dit structuur te behouden. Dat Hitler, zeg maar, laat doen wat hij wil. Ja? Dit is het probleem. Die mensen die achter staan. Ja? Was het ooit moreel? En ja, dit is de lelijke kop van Willem II volgens mij. Dus zeg maar de voorouders van de koninklijk huis hier in Nederland. Ja? Maar was het ooit moreel voor koningen te beweren de heersers over iedereen in het land te zijn? Of was het moreel voor hem te beweren dat anderen zijn onderdanen zijn? Hier op Curaçao, ja, heb je hoe noem je dat? Standbeelden. Die staat gewoon erbij voor dankbare onderdanen. Ze noemen de mensen gewoon onderdanen. Onderdanen, en het zijn hetzelfde burgers, onderdanen. Dat zijn allemaal andere naam voor slaven. Dat is het. Ja? Was het ooit moreel? Als je eerlijk bent met jezelf, dan zeg je nee natuurlijk. Ja? Men wil als Gollum zijn. Daar, zie je daar rechts beneden. Die lelijke kereltje daar. My precious. Ja? De regeltje stelt voor eigenlijk de regering voor. Ja? Ze willen de macht hebben. Controle. Dat is de honger naar macht. Dat moet weg. Ja? En het gaat weg. Geloof me maar. Dus als jij het voluntair wil doen, ja of nee. Het moet weg. Want anders komen we niet vooruit. Als wij vooruit willen komen, dan is dat het. Anders gaat iets anders gebeuren. Daar ga ik het vandaag erover hebben. Ja? Dus leerbaarheid altijd blijf gezonde twijfels. En hou een open geest om te leren. Want heel vaak, wat ik krijg altijd als ik met mensen praat, dan zeggen ze ja, ik weet het al, maar mensen, het is niet zo moeilijk om te meten als jij, hoe je bewustzijn is. Hoe bewust je bent. Het is niet moeilijk. Want het is aan jouw daden dat ik het zie. Ja? Op het moment, en de dingen die je zegt. Het is niet zo moeilijk. Ja? Op het moment dat je gaat rappen wat je hebt gekregen op school, dan begrijp ik, dan weet ik precies waar je bent. Oké, hoi Glenn. Even voor mijn begrip. Het systeem, zoals je aangeeft, is een slavensysteem. En daar ben ik het met je eens. Ik vind het wel lastig, omdat wij eigenlijk allemaal deel uitmaken van het systeem. Zoals ik het zie, is het al geïntegreerd. Wacht even. Geïntegreerd vanaf het moment dat je bent. Je klopt. Je kunt ook onderdeel uitmaken van het systeem door het goede te doen. Iets voor de gemeenschap. Ja, maar je moet het zo zien, hè. Het systeem is inherent al
een immorele concept. Een immorele structuur zelfs. Het is immoreel. De vraag is nu, kan ik... Ja, geïntegreerd, ja. De vraag eigenlijk, Farida, is, kan jij met het zaaien van immoraliteit, moraliteit zaaien, of oosten? Dat is dan de vraag. Het is niet mogelijk. Wat jij me nu zegt is van, ik kan mango planten en ik krijg zuurzakbomen. Volgens de natuurwet is dat niet mogelijk. Het is een onmogelijk. En dat is ook de reden waarom heel veel mensen dit systeem intact houden. Want ze denken, ze kunnen iets goeds gaan doen met dit structuur. Je kan niks goeds naar voren brengen, ja, op het moment dat je mensen gaat zitten dwingen. Want luister, de principe van alles wat de regeringen is dwingen. Want je zal altijd krijgen dat mensen niet willen doen wat ze hun gevraagd worden. Ik ben één persoon die eigenlijk heel makkelijk niks doet dat de regering mij zegt om te doen. No, nada. Ik probeer zoveel mogelijk niet te doen wat ze me vragen om te doen. Want het is 9 van de 10 keer is het gedonder. Het is gedonder. En het is allemaal hoofdpijn ook. Want je moet elke keer achter die mensen gaan rennen voor jouw rechten die je vanaf geboorte al hebt gehad. Niemand kan je rechten geven. Je rechten zijn inherent. Ja. Ja, hoe kan je... dat is een goede vraag. Dat is een goede vraag, Farida. Hoe kan je daar overleven? Ja. En nogmaals, dit is de eerste stap. De eerste stap is te erkennen. Ja. En het heeft te maken met je rechter hersenhelft gebruik maken van je creativiteit. Ja. Ik ga kijken als ik dan een keertje gewoon rustig in de show, zeg maar, een hele show besteed aan hoe je, want vandaag ga ik bespreken hoe we eruit gaan. Hoe komen we uit de matrix? Oké? Dat is dan eigenlijk het hele verhaal. Ik geloof niet om te gaan wonen bij de Indianen in de woestijn. Of in de bos. Dat geloof ik niet in. Er zijn sommige mensen die dat doen. Oké? Want wat gebeurt is dan komen immorele mensen naar jou toe. Met hun tanks, met hun geweren. En dan gaan ze toch weer proberen te dwingen. Het probleem is dat deze systemen moeten gewoon weg. Zodat nooit meer dit soort dingen gebeuren. We willen dit niet meer hebben. En dan ga je ook laten zien dat dit is niet de eerste keer dat wij deze les krijgen. En elke keer komen we niet eruit omdat we zo gelovig zijn in het systeem. De eerste stap is te begrijpen dat jouw leven niet bepaald wordt door een ander. Jij maakt het. Jouw keuzes maakt jouw leven. Ja? En hoe meer je dan moreel zaait, dat krijg je terug. Ja? Ik gebruik het niet meer. Ik ben al eruit, kan je zeggen. Tenminste, zover ik het kan. Want sommige dingen kan je gewoon letterlijk niet eromheen komen. Omdat we zijn nou eenmaal één geheel. Ik maak deel uit van het geheel. Okay? Ik probeer alleen maar het geheel te vertellen. Luister mensen, we kunnen het beter. Want dit is... Ik bedoel, wij leven goed, tussen aanhalingstekens goed, omdat de mensen in Afrika of de mensen in India of de mensen in Azië slecht wonen en leven. Hetzelfde als je zegt van, oh, de arm heeft het lekker, maar het been heeft pijn. Ja? Ja, Eva geeft een goede punt hier. We zijn in dit systeem geboren, maar we zijn niet verplicht ons leven te geven voor iets dat ons niet dient als geheel. Dat klopt. Als geheel. Dit is het stukje ook. Dit is ook de sleutel. Als geheel. Want voor een aantal mensen, voor 1%, hooguit 5% van de mensheid, werkt dit systeem. Maar de andere 95% moet slaaf zijn om die 5% lekker leven te geven. Dus voor die 5%, dus de rijken en de mensen in de top, die willen dat dit systeem blijft. Die willen het heel graag. En de andere 95 tot 99%, ja, die maar stikken. Ja? En zo kunnen we niet zo door blijven gaan, want het werkt echt niet. Want mensen houden dit systeem vast, omdat men denkt dat hun beter worden in de toekomst. Maar het is allemaal bullshit.
Ja, dus we gaan praten over hoe komen we uit de matrix. Dus Farida zegt van hoe overleven we het. Ja, eigenlijk moeten we niet willen overleven, we moeten eruit. Dat is eigenlijk de hele gedonde. En overleven in de matrix en als een bewust wezen is soms vechten. Het is nou gewoon eenmaal zo. Het is soms vechten, want het wordt niet gratis gegeven. Je moet hard voor werken voor je vrijheid. Ja? Dat is eigenlijk jammer. Het moet juist andersom zijn. Het moet hard zijn zodat mensen slechte dingen kunnen doen. Daar moet het zijn. Het zijn er 4 films, mensen. We gaan de derde, van links naar rechts gaan we de derde bespreken vandaag. We hebben de eerste 2 al gehad. En de andere keer gaan we dan de laatste erover hebben. Het is een allegorie, niet vergeten. Heel veel mensen weten niet eens. Het is een allegorische, net als ook heel veel verhalen in heel veel geschriften. In de Bijbel, in de boeddhistische leringen, maar ook in de islamitische leringen. Er zijn misschien sommige dingen die gebeurd zijn, geschiedenis gerelateerd, maar het is in het algemeen gewoon een morele lessen die ze dan eigenlijk de mensheid willen leren. Dat zijn allegorieën. Dus de eerste film gaat over wat is de Matrix. De tweede, waarom zijn we in de Matrix. Daar hebben we uitvoerig ook over gehad. En vandaag gaan we hebben... waarom zijn we in de Matrix? En vandaag gaan we hebben over hoe komen we uit de Matrix. En de vierde film gaat over wie ben je en wat is je doel. Oké. We gaan eventjes heel snel een break nemen nu. Ik ben zo terug met verder uitleg. Hey, pica tá contento, mas feliz me dá. Você dico, para sombra para promedia de história Stichting Pica Pica tá organizar Moederdag 8 de mei. De 2 horas para 6 horas, karaoke dag com DJ Shonan Bampasa. Douche de ambiente, nos ambiente. Seguro. Canta malo, passa bom. Nós tá baitinho. Comida criollo, vou escorrer, ou galinha, ou carne estobá, anto tabaitim, passapalo, boca duche, turcos, nos cosna, completo boy, dag, solamente nos precisa pedir. Boer, agora esse custa completo mencionar. Dus toma nota, 8 de mei, de 2 horas. 6 horas, maneira para me ribe flyer na Hoogvliet e adres te poni a possível não tem vervoer e se nota problema a sombra bota barra na metro Zalmplat 1 minuto bota cá nacional hasta Bayega mané Bombocati dus toma nota 25 euro só para entrada a receita inclui boa comida criollo maneira nossa está. Dus wie passa Moederdag, de douche ambiente, nos ambiente, anto prometo me olvidar. Daarbij tem 3 prêmios. E mama di, mais lief e bom of e mama perfeito. Abo te decidir quem tá bom mama pa abo. Dus, bingo amiga. Se botar também que vem canta, e também potente. Dus, até meu número de telefone, Ribe Flyer, llama, reserva bocachi, para sombra, começar. Lugar, tá limitado. Vai para boqueta for, para sua etabaita tremendo. Então, te conhecer, nos na já cerca. Seguro. Amigo do meu presente. De 8 de maio, amitei. Botam bete. Ja, we zijn er weer mensen. Dankjewel voor het kijken naar de reclame. Niet vergeten dus, Moederdag. Het gaat volgens mij heel leuk worden. Ja, dus de vierde film gaat over in principe wie ben je en wat is je doel. Dus dat is iets dat je zelf moet gaan bepalen trouwens. Dus heel snel. Dus de
de laatste 3 films zijn de films die minder populair zijn, omdat ze dan iets van jou verwachten. Ze verwachten eigenlijk dat jij verandert. En dat is ook de reden waarom het ook minder populair is dan de eerste. De eerste praat over ons gevangenis, ga je zeggen. En heel veel mensen zeggen, ja, het is interessant om te weten dat we hebben die gevangenis. En een gevangenis, die deuren zijn zo groot. En de tralies zijn zo dik. We kunnen, net als David Icke zegt, we kunnen onze gevangenis bespreken tot koninkrijk komen, kan je zeggen. Oké? Maar als je niet de wil hebt om eruit te komen, dan blijf je erin. Dus daar gaat het eigenlijk om. En ik heb iets niet goed gelezen van Eva. Eva zei ook van bijvoorbeeld dienstplicht. Die hebben ze nou nu eindelijk beter uitgelegd. Dat dienstplicht opgeschort was. Het was niet afgeschaft. Dus mensen worden nu opgeroepen ook om bijvoorbeeld om hun leven te geven voor hun vaderland zogenaamd. Ja? Het zijn allemaal opofferingen trouwens toch ook. Ik heb zoiets van, als het allemaal zo belangrijk is voor deze mensen, ga zelf, dus al die commandanten en al die militairen, zeg maar, hoge piefpaf, laten ze zelf gaan vechten dan. Waarom moet ik mijn leven gaan geven voor een slavensysteem? Ga zelf vechten, voor jouw macht. Ja? Ga zelf je leven opgeven en ga zelf als een idioot, als een slaaf, dat allemaal op de battlefield jezelf opgeven. Want dat is het toch juist. Wat hebben ze gedaan nu? Ze hebben al die mensen, zeg maar, ze zitten vermoorden daar in Oekraïne en Poetin. En ik moet het toch allemaal gaan doen? Je bent gek. Je bent gek. Ik weet niet hoeveel Curaçaoenaar of Antillianen dat ook gaat doen trouwens. Want als jij Curaçaoenaar dan ben je echt gek. Want dat betekent dat je dan, zeg maar, jouw slaafmeester voor hem aan het doodgaan bent. Omdat hij dan zo goed voor ons is. Dat is niet goed voor ons hoor. Maar goed. Dus het vraagt iets van jou. Dit is het eigenlijk. Dus hoe komen we eruit? Nogmaals, hier begint het weer. Neo slaapt. Dus het helft van het verhaal is weer nog steeds aan het slapen. Want nog steeds begrijpt de Neo niet wat er gedaan. Dus het verwijst naar, we begrijpen nog steeds niet wat er gedaan moet worden om echte verandering te brengen. Dus we begrijpen wat het is. We weten waarom we nu tot hier zijn gekomen, maar nog steeds begrijpen we nog steeds niet waarom, hoe we daaruit kunnen komen. En de vrouwelijke gedeelte, dus Trinity, is weer in nood. Die is droevig, want Neo is weg. Neo is ergens. Je gaat zo direct zien, Neo is eigenlijk tussen de machine, in de film is Neo tussen de machinewereld en de echte wereld. Oké? Dus, maar Neo slaapt weer. Dus dat betekent ook, dezelfde mensen die zeggen van we zijn wakker, heel vaak ook nog steeds aan het slapen zijn. Dus volgende week ga ik praten over wat betekent het om daadwerkelijk wakker te zijn. Oké? Dus hier zie je ook Oracle in een andere lichaam notabene. Want de Merovingian is echt heel erg boos geworden op de Oracle. De tweede film heeft de Oracle, Neo en het team geholpen om de sleutelmaker te bevrijden. En daar was Merovingian niet zo blij mee. Dus hij heeft eigenlijk de Oracle gedelete, verwijderd. Maar blijkbaar is het niet helemaal goed gelukt. Maar de Merovingian is op dit moment natuurlijk heel erg pissig. En hier zie je dan, zeg maar, de Oracle. En, maar via de Oracle kwam ze erachter, dus Morpheus en Trinity kwamen erachter dat Neo tussen de mensenwereld zit en de machinewereld. En deze meneer die daar ziet achter is de Trainman. En de Trainman is de eigenaar, eigenlijk de baas van deze wereld. Het is een soort tussenwereld. Tussen de echte wereld en de machinewereld. Ja? En eigenlijk willen Trinity en Morpheus een reddingsmissie. Dus ze kwamen bij de Oracle vragen waar Neo is. En ze willen eigenlijk een reddingsmissie doen. En eigenlijk Merovingian vragen om Neo vrij te laten. Want de Trainman werkt voor de Merovingian. Dus je kan deze, het is een soort treinstation. Je kan deze zien als een soort zwarte markt eigenlijk in het echt. Waar programma's deals maken met de Merovingian. Ja? En codes in en uit de matrix, zeg maar, smokkelen. Een soort smokkelaar is die eigenlijk. Ja? Maar op een gegeven moment zegt een programma tegen Neo, ik doe dit, want er was een programma daar en die heeft een deal gemaakt met de Merovingian. En die heeft gezegd van ja, ik doe dit omdat ik lief heb voor mijn dochter.
En dan Nio zei van, kan een programma lief hebben? Ik zei ja. Een programma, het verwijst naar de redenen die mensen aan zichzelf vertellen om dit systeem te blijven aanschouwen. Dat is eigenlijk wat er allemaal gaande is hier. Want zelfs de duivel, die zorgt goed voor zijn kind. Dus dat maakt je geen goed persoon trouwens. Ik heb er een keertje ook iemand gehoord dat hij dan hij beschouwt zich goed omdat hij dan voor zijn familie zorgt. Dat maakt je geen goed mens. Ja, de duivel, Satan, zorgt ook voor zijn kinderen. Dus, en hier zie je, zeg maar, tenslotte helpt eigenlijk Serf, de middelste guy daar. Die helpt Morpheus en Trinity in de meters opnieuw een deal te sluiten met de Merovingian. Maar de Merovingian zegt iets heel erg belangrijk hier. Hij zegt, ik wil het oog van Oracle hebben. Dus hij wil alles kunnen zien en weten. Dit is ook hoe ze noemen dat de R-complex, de reptiele brein werkt. De linkerkant van de mensen die linkerkant dominant zijn, die willen dat. En dat zie je ook heel vaak ook in de regering. Men wil alles weten wat je doet. Ja, ze zijn met de BSN-nummer, op basis van het BSN-nummer koppelen ze je, zeg maar, je belastingverhaal, geschiedenis. Ze koppelen je de medische geschiedenis. Ze koppelen je dan, zeg maar, als je donateur wil worden, ja of nee. En op basis van het nummer kunnen ze alles administreren. Daar gaat het om. Dat is dan heel erg linksdenkend. Ja, dat is dan ook het probleem. Ja, dus het is denken die compleet gescheiden is van liefde. Ja? Ik wil gewoon alleen maar logica zien. Ik wil alleen maar kunnen begrijpen hoe ik het beste, meest efficiënte oplossing kan vinden. En klaar. En controle uitoefenen. Daar gaat het eigenlijk om. Controle. Ja? En dat is het ook. Ze willen ook geen eerlijke spel spelen. Dus ze willen eigenlijk, voordat het spel zelf begint, al winnen. Ja? Dus daarom, als je dit systeem blijft houden, je mag. Het kan. Maar je gaat nooit winnen. Ja? Jij, de 95%, gaat nooit winnen. Het is niet gemaakt zodat jij wint. Eén keertje in 1000 jaar krijg je misschien een klein beetje geld gestort op je rekening. 500 euro, 300 euro, 200 euro. Zo nu en dan een duizendje hier. Ja? Maar voor de rest, jij moet gaan betalen. Daar gaat het om. Ja? Het zijn psychopaten en leechers. Ze zuigen alleen maar zonder niks bij te dragen, die dingen. Die dingen zijn eigenlijk niet goed voor de mensheid. Dus uiteindelijk wordt Trinity heel erg boos, want Merovingian wil natuurlijk de oog van de Oracle hebben. En Trinity zegt van, jij wilt een deal sluiten? Wat dacht je hiervan? Je geeft me Neo of sterven we allemaal hier en nu? Ik ben bereid mijn leven te geven en te sterven. Dit is iets dat wij moeten gaan beginnen te begrijpen. Ja? Het echte leven is geen leven in slavernij is geen leuk leven, mensen. En jij kan wel het gevoel hebben dat jij vrij bent, maar je bent niet vrij. En dat hebben we ook gezien en meegemaakt en doen we het elke dag. Ja? Maar jij kan niet zeggen vandaag van stop met werken en denken dat alles goed gaat. Dat is slavernij. Als jij vrij bent, dan kan jij het wel besluiten. En dat je dan geen negatieve consequenties voor je leven zal moeten zijn. Als jij zegt van, ik ga nu iets anders doen. Oké? Dus nu moet je het meer strategisch doen. Dat heb ik wel gedaan trouwens. Ja, ik heb gewoon gezegd van, ik ga het niet meer doen. Ik ga op een andere manier, zeg maar, mezelf in leven houden. En grotendeels eet ik van de grond, mensen. Gewoon direct van de grond. Ik hoef niet naar de supermarkt te gaan. Gewoon direct van de grond. Dus dat betekent dat je misschien moet gaan leren planten. Dus het is een proces wel. Bij heel veel mensen. Voor Farid is dit eigenlijk meer ook. Maar die vroeg ook van, hoe komen we eruit? Hoe overleven we? Je moet gaan beginnen te begrijpen dat je lichaam eigenlijk als het processed is, uit je dieet moet halen. Als wat in een fabriek is gegaan, moet je uit je dieet weghalen. Praten over gezonde leven. Zelfs van vegetarische mensen en veganistische mensen, die kopen dingen in pakjes. Ja, eigenlijk moet je daarvan afstappen. Ja, zoveel mogelijk. En dan ga je zien ook dat je kosten minder worden. Ja, dus dat is één stap. Ja. Probeer zelfvoorzienend te zijn, zoveel mogelijk. Zo kom je eruit. Niet meer afhankelijk zijn van een systeem. Je probeert, zeg maar, erin te blijven, maar ook, zoals Jezus zegt, we zijn erin, maar we zijn niet van het systeem. We zijn erin om licht te brengen, zodat de anderen het gewoon... Ik ga ook uitleggen zo direct in het verhaal van
van de Matrix komt het weer naar voren. Dus dat is wat er is gebeurd. Dus uiteindelijk laat de Merovingian, zeg maar, Neo los. En voordat Neo weer terug gaat naar de echte wereld, gaat hij even langs de Oracle. En het gesprek met de Oracle en Neo is heel belangrijk voor de plot. Oracle zegt tegen Neo, de architect heeft jou verteld wat... de architect heeft hem verteld wat hij hem heeft verteld, omdat de architect niet verder kan kijken dan welke keuze dan ook. Dus de architect begrijpt keuzes niet. Hij begrijpt dus geen vrije wil. Ja? En dan zegt hij, het is de machinebewustzijn eigenlijk. Ja, die de keuze niet begrijpt. Dus de architect, in de tweede film heeft de architect met Neo gesproken, maar de architect begrijpt keuzes niet. Daar gaat het eigenlijk om. Dus de architect is de linker hersenhelft gescheiden van de rechter hersenhelft, gescheiden van liefde. Oké? Hij begrijpt geen keuzes, is volledig deterministisch. De architect zei tegen Neo dus, daarom sommige daklozen bewust willen op straat slapen en leven dan, meedoen. Ja, dat is een goede punt daar. Er zijn sommige mensen inderdaad die dakloos zijn. En die willen liever op straat leven, ja, dan in een slavensysteem. Dat klopt. En geloof me, als het zo erg wordt, dan zou het misschien ook moeten betekenen dat ik ook gewoon dakloos. Ik was al een keertje een korte periode dakloos. Maar het was voor mij, het was niet zo erg als mensen denken soms. Ja? Maar het is wel heel droevig dat anderen geen onderdak kunnen hebben, omdat het systeem dat bepaalt, de cultuur dat bepaalt, op een of andere rare reden. Die dingen moet iedereen gewoon hebben, ongeacht als ze werken, ja of nee, in principe. En het is heel moeilijk, want mensen moeten gaan leven nu op basis van purpose. Ze moeten een doel hebben in het leven. Heel vaak zie je ook dat de productie van de mensheid omhoog gaat op het moment dat ze een doel hebben. Ja? Dus de doel, die is nu dood, die is nu vervangen met geld. Ja? Maar de echte motivator is geen geld. Is een doel, of een leven leiden met een doel. Dan kan je zelf gratis dingen bedenken en maken voor de meerderheid, voor de mensheid. Want je krijgt dan plezier in. Ja? Maar goed, de architect zei tegen Neo, keuzes zijn allemaal variabelen. Ja, zie je? Het is allemaal logisch denken. Variabelen, één voor één moet het variabel moeten worden opgelost. Ja, en Oracle vervolgt met Neo. Dit is zijn doel, dus het doel van de architect. Om de vergelijking in evenwicht te brengen. Dus het is allemaal logisch nadenken. En Neo vraagt aan de Oracle, ja, wat is je doel? Dus de vraag aan de Oracle, wat is het doel van de Oracle? Ja, en Oracle antwoordde om het uit balans te brengen. Dus met andere woorden, Oracle is dan de andere kant van de hersenen, de rechter hersenhelft, de intuïtieve kant, de chaotische kant. Ja? Heel vaak zeggen ze, vrouwen die zitten dichter bij hun gevoel. Maar het is dan de intuïtieve kant, de chaotische kant. Daarom kunnen vrouwen van allerlei soorten dingen met elkaar koppelen, ze zijn heel erg chaotisch soms. En mannen zijn heel logisch, in het algemeen. Maar wij moeten allebei de hersenhelften gebruiken. Ja? Dus de Oracle zegt, ik zie het einde komen, ik zie dood. Ze verwijst natuurlijk naar Agent Smith, die zijn virus heeft besmet over de hele wereld. En Oracle vervolgt en zegt, jij bent alles wat hem in de weg staat en zeer binnenkort zal hij de macht hebben om deze wereld te vernietigen. Ik geloof dat hij daar niet zal stoppen. Hij kan niet totdat er niets meer over is. Dit is het juist. Het kwade die dan zelf de donkere occultisten, laat ik het even zo noemen, gebruiken om dingen te vernietigen, om controle te hebben, die gaat niet daar blijven. Het blijft zich verspreiden. Het wordt nog erger en nog erger. Hij gaat niet stoppen totdat alles weg is. Ja? Dus mensen die nog controle willen, als alles weg is, dan heb je niks om controle over uit te oefenen. Ja? Dus dit is het eigenlijk. Ja? Deze duisternis wil eigenlijk de liefdesenergie gewoon verwijderen van de wereld. Ja? Ze willen eigenlijk liefde uit de wereld verbannen. Ja? En dan vraagt Neo, wat is hij? En Oracle beantwoordde, Agent Smith is je tegenpool.
Dus als Neo staat voor licht, leven en liefde, staat Agent Smith voor duisternis, dood en entropie. Ja, decay, naar achteruit gaan. Ja? En nu hebben we Agent Smith, om te begrijpen. Zodat je het verhaal begrijpt. Agent Smith is nu de dominante kracht in onze wereld. Ja? Dus het is dan duisternis, dood en entropie. Dus zeg maar achteruit gaan. En zegt Oracle, hij is dan de resultaat van een vergelijking die zichzelf probeert uit te balanceren. Dus hij zegt, je hebt Neo's en je hebt Agent Smith in de wereld. Ja? Nou, kort nadat Neo weggaat, dan komt Agent Smith binnen en dan assimileert Agent Smith zichzelf in de Oracle. Dus nu is de dood, zo kan je het zien, dus nu heeft de dood de vooruitziende blik en kennis over hoe iedereen te besmetten en te vernietigen. Dat is het eigenlijk. Nou, we hebben, aangezien we het hebben over verschillende personages en wat ze vertegenwoordigen, dan kan je dan zeggen, met de architect linksboven. De architect is je ego. Dit is de onbalans in de linker hersenhelft. Is ook de reptiele gedrag. Vluchten of vechten. Heel droog, heel logisch. Ja, als je zegt droog en logisch, laat me denken aan Nederlanders. Heel eerlijk. Ja, dus ik praat gewoon vrij uit. Want we moeten praten, want anders gaat het niet gebeuren. Anders komt er geen verandering in onze wereld. Ja, dit is een droge, logische, zijn droge en logische mensen heel vaak. Helemaal niet leuk soms om mee om te gaan. Ja, en ze verlangen veel te veel naar controle. Dat is ook een punt. Veel te veel naar controle. Alles moet gecontroleerd worden, alles moet zogenaamd efficiënt zijn, allemaal bullshit. Ja, en ze zijn zogenaamd en alles moet in volgorde zijn. Zogenaamd, dus aanhalingstekens. Heel deterministische kant van de schepping. Ik zie hier 3 tegen 1. Wat bedoel je daarmee, Eva? En Oracle is eigenlijk de intuïtieve kant van het geheel. Het is onbalans in de rechter hersenhelft. Gevoel, emotie, alles is op gevoel en emotie. Profetie, mensen die continu geloven in profetieën en al die andere onzin. Ja, New Age beweging. New Age overtuigingen. Ja, het toevalligheidsaspect van de schepping. Ja, het is allemaal toeval. Niks is concreet. Waarheid is niet echt. Het is allemaal onze eigen perceptie, onze eigen dingen. Dus dat zijn die mensen. En dan heb je dan zeg maar, de Merovingian is eigenlijk representatief voor Satan. En je kan het zien als de gevestigde orde. Daar komen de donkere occultisten, zeg maar, zijn de baas. Ja? Dus we noemen ze Illuminati, maar ze zijn niet geïllumineerd. Illuminati betekent geïllumineerde mensen die verlicht zijn. Ze zijn ver van dat. Ja? Maar ze hebben die naam nonetheless. Ja? Ze zijn vleeselijk en basisverlangen. Seks, eten, we moeten woningen hebben en dat soort dingen. Manipuleren en misleiden. Dus dat is dan Merovingian. En dan heb je dan Agent Smith, is dan de angst en de dood. Ja? Dat is de vergiftiging. Agent Smith is nu in Bane. En Bane betekent vergiftiging. Ideeën. Jouw wereldbeeld. Vergiftiging noem ik dat. Ja? Het representeert verval, entropie, afbraak, catastrofe. Dat is wat het creëert. Catastrofe. De dood. Ja? Nou, hebben we gevraagd. Ik dacht dat je intuïtie het moest opnemen tegen de ego, Satan en angst. Nee, dat is niet 3 tegen 1. Je moet eigenlijk hetgene die gaat, hoogbewustzijn gaat tegen ze allemaal in. Hoogbewustzijn. En hoogbewustzijn bereik je op het moment dat je de rechter hersenhelft en de linker hersenhelft laat huwen. Ze worden dan, dat is dan zeg maar de bijeenkomsten van de vader en de moederenergie. Dat is dan zeg maar de zogenaamde heilige geest die Maria bezwangert. Het is niet een echte heilige geest die... Kom op mensen. We zijn niet kleine kinderen meer die geloven in fabels. En ik heb altijd mensen die... ja, maar God kan alles. Ja, maar hij heeft een schepping gemaakt. Hij heeft een creatie gemaakt. En daar kunnen we dan meemaken. En je hoeft niet... gekke dingen te bedenken. Mensen kunnen ook gewoon niet vliegen zonder dat ze dan een vliegtuig maken. Ja, dus er zijn dingen die stap voor stap naartoe moeten gaan. Ja, maar we zijn geen kleine kinderen. Dus we gaan niet zitten geloven in een machtelijke zwangerschap.
Het heeft te maken met je gedachtegangen. En Maria vertegenwoordigt sowieso de liefde-energie. Ja? Maar dat is ook de hoge bewustzijn. Het samenkomst van die twee. De linker en de hersenhelft haalt tot één. En dat geeft het kind. Dat is een actie. Nio. Dat is een actie. Je wordt dan een agent van verandering in jouw samenleving. Dat is wat ik wil dat meer mensen worden. Een agent van positieve verandering. Maar eerst moet je begrijpen wat het probleem is. Ja? Dus, dus hier zie je tenslotte bespreken de kapiteins hoe ze teruggaan naar de stad Zion. Dit is allemaal de linker hersenhelft. Ze bedenken strategieën, hoe gaan we doen, bla bla bla. En dan komt Nio binnen en zegt van, weet je wat, ik weet wat ik moet doen. Ik moet eigenlijk naar de machinestad gaan. Dus ze denken, op dit punt denken ze dat Nio helemaal het verloren heeft. Gewoon gek is. Want niemand heeft het overleven die naar de machinestad is gegaan. Dus ze zeggen van, ja, je bent geen goed bij je hoofd, man. Ja? Zelfs Morpheus aarzelde. Zelfs Morpheus. Ja? Maar uiteindelijk gaf Niobe, dat is een van de kapiteinen daar, zegt van, ja, je mag mijn schip meenemen. En Morpheus die was verbaasd. Die zei tegen Niobe van, ik dacht dat je niet in profetieën in de een van de ene geloofde. En Niobe antwoordde heel simpel, nou, ik geloof niet in profetieën, ik geloof in hem. Dus dit is eigenlijk een verwijzing dat je niet in profetieën hoeft te geloven. Je kan een agent van verandering zijn. Je kan verandering brengen in de wereld. Om te starten moet je nee zeggen. En ook weer van Farida vraagt, hoe kunnen we dan overleven? Nou, ik heb één kleine punt genoemd van zelfvoorzienend zijn. Maar als wij dan, ik zou het liever vinden dat geld helemaal verdwijnt. Maar ik denk niet dat het in één keer gebeurt. Het is een stapsgewijs proces. Het veranderen van, het ontmantelen van al deze structuren is ook een proces. Dus, maar een hele goede start zal zijn bijvoorbeeld Bitcoin. Ja? Dus ik ben een hele niet als investeringsmechanisme. Want dat is het juist. Mensen kopen Bitcoin om te weer veranderen naar een euro. Dat is niet het punt. Euro en dollars en guldens en al die zijn centraal beheerd. Je moet een niet centraal beheerde systeem hebben waar je dan zeg maar goederen kan mee wisselen. Want nu kunnen ze zeggen, vooral door de dingen van, je hebt elke jaar 3%, hoe noem je dat ook weer? In principe 3% inflatie, dankjewel, inflatie. En dat is een hidden tax, dat is een verborgen belasting. Ja? Je wil die dingen niet hebben, man, echt serieus. Dus dat betekent dat je meer moet werken voor hetzelfde producten. En dat doen hun, hoor. Dat is niet iets uit de lucht vallen, dat doen hun. Dat is weer één druk op de knop en dan maken ze meer geld. Dat is inflatie. Inflatie is meer geld maken. Ja. Oh, wat zijn je ervaringen met Bitcoin? Ik koop Bitcoin niet. Ik heb Bitcoin niet als investeringsinstrument. Ja, mijn verhaal met Bitcoin, en ik heb ook andere monetaire cryptocurrencies, die kan je op mijn website kan je zien. Bij donatie zie je al die cryptocurrencies die ik accepteer. Ja, en die zijn naar mijn optiek stabieler. Ik zeg niet dat ze morgen voor altijd blijven, maar ze zijn stabiel. En ik koop ze niet als investerings. Ik koop ze niet als instrument. Het zijn echt. Ik gebruik het echt voor het wisselen van goederen. Ja? Dus als mensen zeggen van oké, ik wil jou pizza geven voor zoveel bitcoin, dan geef je ze bitcoin en dan krijg je een pizza. Ja? En we moeten gewoon daar naartoe gaan. Dat is dan die richting moeten we gaan. Meer vrijheid. Oké? Dus uiteindelijk zie je hier Bain. Bain heeft een van die dokters doodgemaakt en uiteindelijk ging die schuilen in de hovercraft, dat is een schip van Niobe, waar Trinity en Neo nu daar zitten. Ja? Dus Bain is nu aan boord de Logos. Ik ga zo direct vertellen wat de Logos betekent. En hier zie je dan zeg maar dat Bain, dus de vergiftiging van jouw gedachten, van jouw wereldbeeld, die heeft
de liefde-energie nu gegijzeld. Dat zie je hier. En dan zie je Neo die komt om zijn geliefde natuurlijk te gaan redden. En dan zie je hier, zeg maar, waar hij dan zeg maar, met Bane in gevechten was. En zijn fysieke zicht, die wordt dan verwond. Hij krijgt ernstige verwondingen eigenlijk aan zijn ogen. En verloor dan dus zijn fysieke zicht. Ja. Heel erg leuk hier, want Bane noemt hem hier de blinde Messias. Weer een verwijzing dat Neo de Christusfiguur is. Ja, hij noemt hem de blinde Messias. Dus de hele Matrix verhaal is weer het verhaal van Jezus ingepakt in de Matrix. In de 4 films van de Matrix. Oké? Dus dat zie je hier ook. Dus hij noemt hem, nu ben je de blinde Messias. Neo is nu volledig gehandicapt eigenlijk door zijn verzintuig. Dus hij heeft nu iets meer nodig om te waarnemen. Dus nu heeft hij dan zijn 7e zintuig nodig, kan je zeggen, om te waarnemen. Zijn hoogbewustzijn zintuig, kan je zeggen. Ja? En op een gegeven moment begint hij dat te gebruiken. En nu kan hij de wereld, niet vergeten, in film 1 kon hij de codes zien van de Matrix. Ja? Nu is het de wereld. Hij kan nu de wereld zien en alles zien voor wat daadwerkelijk zijn. Zijn gewoon demonen. Dit is een verwijs naar een demon. Ja? Dus de Agent Smiths die rondlopen zijn gewoon demonen. Dus we hoeven niet te geloven in demonen. Kijk om je heen. 95% lopen rond. Continu met jou te praten. Ja? Omdat hun geloofssysteem slaafsysteem zijn. En hun willen dat systeem beschermen. Want ze hebben op een of andere manier baat bij. Ja? En ze zullen je altijd tegen jou heen gaan. Op een manier. Je gaat naar de supermarkt. Oh, je moet snel je mondkapje aandoen, want anders. Of je gaat ergens naar een vliegveld. Ja, je moet al die dingen doen. Het zijn allemaal Agent Smiths. Allemaal. Ja? Die het systeem in stand houden. Omdat ze denken dat ze het nodig hebben. Uiteindelijk maakt Neo, Agent Smith, Bane dood. En Neo en Trinity redden natuurlijk verder naar de machinestad. In de tussentijd zijn hun aan het voorbereiden voor de aanval op Zion. Ze zijn natuurlijk hartstikke bang hier. Want ze denken dat ze geen kans hebben tegen de machines. Uiteindelijk begint de strijd nog. Zeg maar. Wanneer de machine, de muren van Zion doorbraken. De machines komen binnen als een zwerm sprinkhanen. Dit heeft een verwijzing naar een van die vloeken van Egypte. Ja? Die sprinkhanen. Maar het verwijst ook aan de talrijke mensen die het systeem willen behouden. Voor de machinebewustzijn wil werken. Dit vertegenwoordigt hun. Ze zijn zoveel gewoon. Ja? Ze zijn ook onbewust van hun acties. Ze doen gewoon wat gezegd wordt. Ze zijn gewoon te veel. Op een gegeven moment vliegt Niobe binnen de Zion. Ik ga een beetje snel er doorheen, mensen, want we komen een tijd tekort. Op een gegeven moment gaat Niobe heel snel naar binnen. En die gebruikt iets dat heet de EMP. Dat is een soort elektromagnetische impuls. En dat gaf eigenlijk, dat legde de hele vloot van de machine stil. En gaf Zion een beetje ruimte. Ze zijn nog niet klaar, maar hij gaf hem tenminste ademruimte. En dan zie je hier, en ik denk, dit is dan de boodschap van de film. Dit is wat de belangrijkste boodschap van de film is eigenlijk. En dit is wat er moet gebeuren om aan de Matrix te ontsnappen. Dus opletten. Dus in de nasleep is er een gesprek tussen Neo en de raadsleden van Zion. En de raadsleden zeggen, Neo doet wat hij doet, of wat hij denkt dat moet worden gedaan. Dus met andere woorden, hij heeft nu zijn ware doel gevonden. Dan gaan we voor de volgende film gaan we daarover hebben. Wat is jouw doel? Maar Neo heeft zijn doel nu ontdekt. Ja, want jouw doel ontdekken is iets van jezelf. Jij bepaalt wat je doel is in het leven. Oké? Hij weet nu wat er moet gaan gebeuren. En hij doet uiteindelijk wat hij moet doen, zeg maar.
Dat betekent een hoger bewustzijn brengen bij de mensen in de machinewereld. De mensen in de machinewereld zijn de mensen met de linker hersenhelft. Die logisch zijn. Mensen die gescheiden zijn van liefde. Daar gaan we liefde brengen. We gaan in hun hart, daar gaan we, in het midden van hun, gaan we liefde brengen. Dus hij heeft zijn doel gevonden. Dat betekent dit. Dit hogere liefdebewustzijn in hun hart brengen. En dan zelfs een Morpheus zegt, ja, ik weet niet of hij de machinestad zal bereiken. Ik weet niet of hij ons kan redden. Maar wat ik wel weet, is dat zolang hij maar 1 ademteug in zijn lichaam heeft, zal hij niet opgeven. En daar gaat het om. Hier heb ik het over. We moeten ons zich niet opgeven. Het doorzettingsvermogen hebben, het wilskracht hebben om het juiste te doen en blijven doen. Dat is de enige manier hoe we eruit komen. Dus je moet niet zeggen van ja, ik heb vandaag goeds gedaan en morgen ga je het weer voor het systeem verder. Ja? Je moet gewoon stapsgewijs jouw leven gaan veranderen. Als jij weet van, oh, ik draag hierbij aan een slaafsysteem en ik wil stapsgewijs gaan we eraf, gaan we eruit. Dat heb ik ook gedaan. Ik eet slecht, ik zorg heel slecht voor mijn lichaam. We gaan stapsgewijs de juiste kant op. Maar waar we nu aan het doen zijn, we gaan de andere kant op. Er komen meer regels, we worden meer slaaf, er komen minder gezondheid. Ja, ook al zeggen ze dat we meer gezondheid hebben, maar 80 jaar leven dat is dan de gemiddelde van de mensheid tegenwoordig. 80 jaar is bullshit. Vroeger, er zijn in de geschiedenis mensen die vele malen meer leven. Ja, dus dat betekent dat we achteruit zijn gegaan en niet vooruit. Ja? Dus de manier om uit de matrix te komen is aanhoudend wilskracht en inspanning. Acties. Begrijpen wat natuurwetten zijn. Willen veranderen. En voortdurend door onze wilskracht het goede brengen in het leven. En je kan het hier misschien niet goed zien, maar er zijn 3 hoofdleidingen die naar de machinestad gaan. En je ziet daar, dit zijn de 3, je kan zeggen de 3 energieën die het systeem van jou zuigen. Dat is namelijk je gedachten. Want ze geven jou hun versie van het leven. Dus dat is jouw gedachte. En je geeft hun jouw aandacht. Oké? Dus ze manipuleren je, zodat je op een bepaalde manier kan denken. Vervolgens halen ze eigenlijk zelf je liefdesenergie weg. Ja? Ze leren je de verkeerde dingen. Dus de harte energie, maak je geen zorgen, zolang het voor jou werkt, daar gaat het allemaal om. Ja? Dat is ook de andere. En het derde gedeelte is de actie. Dus we werken, we geven onze hardverdiende energie, geven we ze. En eigenlijk bijna gratis. Want de ruil daarvoor krijg je waardeloze papieren. Want het is geld is een gedachteconstructie. Jij geeft het waarde. Want het is maar een papier hoor mensen. Ja? Dus het is maar waar jij je aandacht en liefde in zet. Want nu is onze hart in het papier. In dat stukje papier daar. Daarom ga je van 9 tot 5 als een slaaf werken. Er is geen andere manier om het te vertellen. Ja? En heel veel mensen gaan ook immorele dingen doen voor een waardeloos papier. Maar de karma die je daar op je brengt als je immorele dingen doet, daar is niet waardeloos. Daar ga je echt voor betalen. Ja? Dus wees daar op de hoogte. Dus uiteindelijk kon Neo zeg maar, met zijn hand al deze machines tegenhouden, ook in de echte wereld. En op een gegeven moment zegt Neo, het zijn er te veel. Ja, het zijn het zijn te veel. Sorry. Ik kan ze niet verslaan. Dat betekent eigenlijk, zelfs met een hoger bewustzijn van Neo, er zijn zoveel mensen bereid om dood te gaan voor het systeem. Hoe kunnen we ze dan eigenlijk verslaan? Dat is ook een klein beetje in het kader van wat Farida mij net heeft gevraagd. Hoe komen we eruit? Hoe overleven we eigenlijk? Ja? Dus zelfs met een hoger bewustzijn is nog steeds vechten. Ja? Ik ben ook een mens.
Ik moet ook gewoon vechten voor mijn eten en voor mijn leven. Maar ik ben wel wat meer bewuster dan de meest gemiddelde mensen. Ik probeer zo min mogelijk schade toe te brengen aan de maatschappij en aan andere leven. Dat is een hele Rozenkruise manier van leven trouwens. Ja? Zo min mogelijk schade toebrengen aan de wereld. Ja? Begin daaraan te werken. Krijg tenminste het universum aan jouw kant. Werk mee in plaats van tegen. Ja? Ik heb begrepen laatst dat ze hebben plastic deeltjes kunnen vinden in het bloed van mensen. En het is gewoon gif. Jij gaat dood eraan. Dit is omdat wij gewoon niet meewerken met het systeem. We gooien het gewoon weg en denken dat het gewoon vanzelfsprekend weggaat. Al die plastic in de zee. Ja? Dus mensen zijn niet... Dit is immoreel. Dat is immoreel. Tegen de natuur ingaan, tegen de natuurwetten ingaan. Dat is immoreel. Je bent ook vrij geboren. Tegenin gaan is ook immoreel. Zo bepaal je moraliteit. Ik heb dat heel stapsgewijs uitgelegd in mijn eerste seizoen. Moraliteit is gebaseerd op waarheid. En waarheid zijn natuurwetten. Dit is de deterministische kant van de schepping. Jij hebt keuzes. Het is de willekeurige kant van de schepping. Jij creëert ook waarheid. Je bent vandaag hier. Morgen kan je niet zeggen, je was hier niet vandaag. Je was hier niet. Oké? Dus samen met de natuurwet en ons gedrag, dat bepaalt onze realiteit. Dus dat bepaalt ook als we in een hel leven of in de hemel leven. Dus hemel en hel is op aarde. Het is niet als je doodgaat, dan ga je naar de hel. Of als je doodgaat, ga je naar de hemel. Wat gaat gebeuren is dat je dan waarschijnlijk terugkomt als je niks doet. En dan moet je je fout nog steeds oplossen. Dus beter begin je nu. Oké? Dus de enige manier om te winnen is omhoog gaan. Ga omhoog, over hen heen, in de lucht. Het is de enige manier. Op een gegeven moment, wanneer ze terugkomen naar beneden, crasht logos. Nou, nu ga ik logos heel snel uitleggen. Logos betekent het woord. Voor de christenen is dit eigenlijk koek en ei, want ze hebben dit waarschijnlijk heel vaak gehoord. Het logos, het woord van God, en het is allemaal zo geweldig. Maar hier refereren ze wel naar een andere type logos. Dit is eigenlijk, het betekent het woord. Het is waarschijnlijk verwijzend naar het verloren woord van de vrijmetselaars. De vrijmetselaars hebben iets dat heet het verloren woord. En het is een woord die je krijgt in de 33ste graad. En het woord is gewoon nee. Nee. Het is het woord dat Neo ook heeft gezegd in film 1. Nee. Ja? Je moet nee leren zeggen. Aanhoudend nee leren zeggen. Ja? Dus als dat faalt, als je niet aanhoudend nee zegt, dan crasht logos. Ja? Het woord crasht dan. Dus, het liefde-energie crasht. Dus de liefde gaat naar beneden. Die gaat dood. Dus op het moment dat je dat niet doet, als nee valt, dan liefde crasht. Je krijgt een wereld ook zonder liefde. Ja? Als jullie niet nee zeggen. Wat je krijgt in de wereld is een wereld zonder liefde. Ik hoop dat dat belangrijk is. Dus de weigering om los te komen... De weigering om los te komen van het verlangen naar controle is de dood van het hart. Ja? Sorry. Ik heb een beetje lucht ingeslikt. Als dat zo is. Nou, als dat gebeurt, nu is er een offer nodig. Een offering is nu nodig. Ja? Dit is wat gebeurt als we geen nee zeggen. Hier zie je Deus ex machina. En Neo zegt tegen Deus ex machina. Deus ex machina betekent de god van de machines. Het is de hoogte machinegedachte. En Neo zegt, het programma Smith is zelfs buiten je eigen controle gegroeid. Binnenkort zal het zich naar deze stad, naar de machinestad dus, verspreiden. Dus het is eigenlijk wat Neo zegt is, je vindt het leuk, maar het is eigenlijk problematisch voor jezelf. Ja? Dus het begint een beetje een probleem te worden voor jezelf. Dat zegt Neo eigenlijk. En hij zegt, je kunt hem niet stoppen, maar ik wel. En dan Neo vervolgt en zegt, ik zal je Smith-probleem oplossen als je Zion met rust laat. En de machine vraagt,
wat wil je? En Neo zegt, ik wil vrede hebben. Dat is wat ik wil. Ik wil ook gewoon vrede hebben. Ik wil gewoon dat mensen ons allemaal, die vrijheid wel belangrijk vinden, met rust laten. Dat wil ik. Heel graag, vrede. Want het gevecht elke keer met mensen die zogenaamd het beter weten, ben ik het nu echt heel zat. Ja? Dus Neo vervolgens weer wordt geportretteerd als de Christusfiguur. Want hij is de brenger van wat? Vrede. Ja, wederom een titel van de Messias. Ja? Dus nu gaat zeg maar Neo in het stoel, ja, zeg maar door de machinewereld in de Matrix. Maar niemand, nu stoppen de machines met Zion aanvallen. Dus niemand begrijpt dit, behalve Morpheus natuurlijk. Want Morpheus begrijpt, oh, Neo is waarschijnlijk bezig. Ja? En Morpheus is ook de eerste die zijn wapen neerzet. Want hij wil vrede een kans geven. Dat is eigenlijk wat gebeurt hier. Het is wat ik wil ook. Ik wil vrede een kans geven. Want als we zo doorgaan, is oorlog nodig om weer vrij te zijn. Dat is eigenlijk wat gebeurt. En we zitten nu al eigenlijk veel te diep in. Nu, om eruit te komen, is al nee nodig. We kunnen nog steeds nee zeggen. Om te voorkomen dat oorlog komt. Ja? Want mensen gaan protesteren is ook een vorm van oorlog. Ja? Dus wat jij wil gewoon zeggen van luister, als jij niet doet, als je niet stopt ons tot slaaf te behandelen, gaan wij protesteren. En we weten ook allemaal, protesteren zonder geweld is eigenlijk onzin. Ja? Want ze kunnen zeggen, ja, ik heb het begrepen, en dan kunnen ze nog steeds doen wat ze willen doen. Het punt is dat ze moeten gaan begrijpen nu, dat ze moeten niets doen, geen slaven acties meer moeten doen. Dat is het punt. Stoppen nou gewoon en klaar. Want ze zijn hartstikke bang voor geweld. Dat is het punt. Dus in ieder geval, Neo komt binnen en die gaat vechten met de ene smid die Oracle, want die smid die is een beetje arrogant, want die zegt van, ik weet wat gaat gebeuren, ik weet hoe het gevecht gaat eindigen, dus ik wil met Neo alleen vechten. Heel erg arrogant, maar goed, in ieder geval, Neo komt met hem te vechten en een van de krachten van Agent Smith is natuurlijk om zichzelf te assimileren in anderen. Zeg maar anderen zoals hem te maken. Ja? Maar dit keer, het probleem is dat Neo komt vanuit de machinewereld. Dus de god van de machines, Deus Ex Machina, die heeft dan nu toegang tot de virus. Dat is dan zeg maar het punt dat Agent Smith hier niet beseft. Oké? Dus dan beginnen ze te vechten en op een gegeven moment, midden in het gevecht, toen er het slecht uitzag voor Neo, duwde Agent Smith Neo als een meteoor tegen de grond. Zie je hem daar liggen. En Smith vraagt, waarom opstaan? Waarom blijven vechten? Waarom volhard je? Het heeft geen zin. En Neo antwoordde, omdat ik kies. Dat is dus vrije wil, mensen. Houd wilskracht vast. Je moet wilskracht hebben. Het kan me niet schelen of anderen niet willen vechten voor waarheid. Voor vrijheid. Ik kies ervoor en geef waarheid en vrijheid een stem. En ook een kans. Want daar gaat het om. Ja? Wij willen nu zeggen tegen mij, mensen willen mij nu zeggen, dat dit immorele systeem die we nu hebben, dat dit ons in de toekomst gaat brengen. En dat wij zogenaamd vrij zullen zijn in de toekomst. Dat wil je mensen mij wijsmaken. Ja? Als er iets is dat slavernij vergroot en alleen maar erger maakt, zijn deze systemen. Ja? En het is niet zacht bedoeld. Het is echt serieuze zaak dit. Komt op dit bewustzijnsniveau, dan hebben we misschien een kans. Als mensen vrijheid en waarheid een kans geven, hebben we misschien een kans. We zijn zo diep in de shit. Het is gewoon niet normaal. Uiteindelijk staat Neo toe Agent Smith hem te assimileren. En hierdoor krijgt, dit is dan de offer dus. En nu kunnen de machines Smith lokaliseren en deactiveren. Dus uitroeien.
Dit is dan de offer. Dus Smith explodeert in een regen van immens wit licht. En deze keer blaast hij alle anderen op in de vorm van een kruis. Dus verwijzend weer naar de opoffering. Het zelf opgeven in een messiaanse daad. Dat is het eigenlijk. Mensen moeten doodgaan. Mensen moeten hun leven verliezen om vrijheid en waarheid een kans te geven. Dit is het. Ja? Het is gewoon ongelooflijk. En het is niet eens de eerste keer. Het is ook niet de laatste keer dat dat gaat gebeuren, denk ik. Hier zie je weer. Dit brengt ons ook weer naar de naam van Anderson. Zeg maar, dit is dan de naam van Neo. Ja? Buiten de matrix, hij heet Anderson. Dat betekent mensenzoon. De zoon des mensen en de zoon des gods. Ja? Dat is, je ziet de goudgele licht van de zon. Want het christendom is de zonnecultus. Ja, het is de cultus van de zon. Er waren 3 cultus in het verleden. De cultus van de zon, de cultus van de maan, waar islam zich het meest bij... zeg maar, islam is één van de manencultus. Daarom hebben ze dan de maan als een symbool. En je hebt dan de cultus van mindere lichten. Dat zijn de cultus van de planeten sorry. En planeten en andere sterren eigenlijk. Ja? Dus het gele kleur verwijst weer naar de zonnecultus. De zon van God, de zoon van God. De zon van God. Er is alleen maar 1 O ertussen. Het is de zoon van God of de zon van God. Oké? De zon is een hele belangrijke energiebron voor ons als mensen. Ja? Dus wij zijn de mensenzoon, maar ook de zoon des Gods. Dat zijn wij als persoon. Dus wij moeten de Christus worden. Wij moeten dit gele energie, dit gele liefdesenergie is het eigenlijk. Liefdesenergie is eigenlijk groen, maar de gele energie is de energie van holistisch intelligentie. Het samenkomst van de mannelijke en de vrouw. De moeder Maria met de vader. De vader die moeder Maria heeft bezwangerd. Die dan vervolgens de Christus heeft naar voren gebracht. Ja? Dus wij zijn de Christus. Ja? Dus wij zijn de mensen des Gods. De Christus, de verlosser, de Messias. Dat zijn wij. Ja? Hij komt niet hoor. Dat zijn wij. Dus, want God gaat niet onze kamer schoonmaken. Ja? We zijn bijna klaar, mensen. We zijn bijna klaar. Dus hier zie je ook de kruis. Dit is dan de kruis ook weer. En uiteindelijk hebben ze gewonnen. Ze zijn heel blij hier. En, ja, maar het is eigenlijk een hele korte gejuich. Want binnenkort wordt het weer gewoon herstart. En dat is het ook, hè. Als wij niet bewust hoger worden, dan wordt het systeem gewoon opnieuw herstart. Monarchie was het eerst. Dat was de oude wereldorde. Democratie is de nieuwe wereldorde. Ja? Dus dan kan in de toekomst ook weer een andere nieuwe wereldorde komen. Zolang er controle is. Het moet controle zijn, dan zijn ze blij. Ja, en dit is het laatste gesprek. En hiermee ga ik ook de presentatie eindigen. Dit is het laatste gesprek tussen de oracle en het architect. En oracle zegt, de mensen van Ziel zijn vrij. Sorry. Hoe zit het met de anderen? Degenen die nog steeds gehecht zijn aan de matrix, maar die eruit willen. En dan zegt de architect, en de architect reageert met een diepgaande antwoord, degenen die eruit willen, zullen vrij zijn. Dus het begint, met andere woorden, het begint met het verlangen om uit het systeem van controle te willen komen. Daar begint het allemaal. Ja? En dan met wilskracht eruit blijven en zoveel mogelijk beginnen af te stappen van het systeem. Ja, niet van het publiek, niet van de mensen. Je moet juist bij de mensen blijven. Want we zijn wezens die bij elkaar horen te zijn. Zodat wij liefde aan elkaar kunnen geven. Oké? Dus hij zegt, de mensen die eruit willen, die zullen worden vrijgelaten. Ja? Dus het begint met, daar begint het mee. Maar mensen, uiteindelijk, tot slot, wil ik met deze vraag achterlaten.
Deze vraag heeft een diepgaande implicatie voor je. Ja? Uiteindelijk de belangrijkste vraag tot nu toe van het geheel. Wie is de ene? Ja, ik heb het als het goed is al jullie verteld. Maar wie is de ene? Ja, daar heeft de film niet over gehad. Maar daar heeft hij wel, daar was wel geïmpliceerd in ieder geval. Ja, wie is de ene? Dat ben jij. Jij bent de ene. Niemand anders. Jij bent het agent, jij bent de Christus, jij bent het agent van verandering in de wereld. Het heeft te maken met je wereldvisie, hoe je de wereld ziet. Het heeft te maken met je geloofssystemen. Het heeft te maken met alles wat jij jezelf heeft verteld. Het heeft te maken met je leugens die je hebt verteld aan jezelf. Oké? Dus stoppen jezelf te liegen, dan word je vrij. En dan kan je dan verandering brengen. En dan krijg je ook ideeën, creativiteit. Hoe kan ik dan zeg maar in plaats van naar een supermarkt te gaan, toch wel eten? Hoe kan ik gezond eten? Dan ga je die vragen stellen. Dat is goed. Ja? Ze willen gewoon de liefde vermoorden en we moeten dat niet toestaan. We hebben liefde nodig in deze wereld. En vrijheid. We moeten niet bang voor zijn. Oké, bedankt voor het luisteren mensen. We zien elkaar weer volgende week. Ik ga volgende week praten over hoe weet je dat je wakker bent. Zeg maar, wat betekent het om wakker te zijn? Tot volgende week. We zien elkaar weer volgende week mensen. Doei doei.